Soms zeggen het niet de grote toespraken die na een overleefden het langst blijven hangen. Soms is het een eenvoudige herinnering van iemand die je achter de schermen een totaal ander persoon heeft leren kennen dan het publiek dacht te kennen. Toen het overlijden van Jersey Kaagman bekend werd, dacht Nederland vrijwel onmiddellijk aan verschillende versies van dezelfde vrouw. Voor de ene generatie was zich de onvergetelijke frontvrouw van Earth and Fire, de zangeres met de opvallende uitstraling die in de jaren 70 en 80 grote hits vertolkte. Voor een jongere generatie was ze vooral die scherpe, beheerste vrouw achter de jurytafel van idols. Kritisch, rechtdoor zie en soms bijna ondoorgrondelijk. Maar Erik van Tien herinnerde zich iemand anders. Na haar overlijden omschreef haar voormalige idolscollega haar als een van de leukste vrouwen die hij had gekend. Volgens hem was het beeld van Jersey als een afstandelijke of zelfs zich goede vrouw precies het tegenovergestelde van de werkelijkheid. Achter die beheerste blik zat volgens van Tien juist een warme, bijzonder leuke persoonlijkheid. Het zijn woorden die ineens een deur openen naar een leven dat veel ingewikkelder was dan het televisiebeeld ooit kon laten zien. Jersey Kaagman overleed op 79-jarige leeftijd. Ze was jarenlang ziek en liefde in haar laatste levensfase steeds meer buiten de openbaarheid. Haar uitvaart vond op haar eigen verzorg in besloten kring plaats. Daarmee eindigde een leven dat zich voor een groot deel in het volle licht had afgespeeld, maar waarvan de laatste hoofdstukken juist in stilte werden geschreven. En misschien leidt precies daar de reden waarom het afscheid zoveel mensen raakt. Want wie was Jersey Kaagman werkelijk wanneer de cameras niet draaiden? Was zij werkelijk de kwele, compromisloos vrouw die miljoenen Nederlanders tijdens idols zagen? Of was dat slechts een laag van een persoonlijkheid die gedurende tientallen jaren had geleerd zichzelf te beschermen in een industrie? Waarin zwakte zelden wordt beloond. Om te begrijpen waarom de woorden van Erik van Tien zoveel betekenis kregen, moeten we terug naar een tijd waarin er nog geen Earth and Fire, geen miljoenen publiek, geen jurytafel en geen iconische Jersey Kaagman bestond, naar het meisje achter de latere legende. Lang voordat haar gezicht op plattenhozen en televisieschermen verscheen, was Jersey Kaagman simpelweg Christina Henriette Kaagman, geboren op 9 juli 1947 in Den Haag. Ze groeide op in Nederland, dat nog sterk in het teken stond van de naoorlogse jaren. De culturele revolutie die later haar generatie zou kenmerken, moest nog losbarsten. Popmuziek was nog geen vanzelfsprekende levensstijl. Televisie was nog geen permanente aanwezigheid en een carrière als vrouwelijke rockzangeres was nauwelijks een voor de hand liggend toekomstplan. Kaagman bezocht het Huygens Lyceum in Voorburg. Muziek begon daar alleen plaats in haar leven in te nemen. Ze zong in het schoolkoor en was betrokken bij een schoolband. Voordat de professionele muziekwereld zich voor haar opende, volgde ze bovendien een secretaresopleiding. Dat detail lijkt misschien onbelangrijk, maar achteraf zegt het veel over de afstand tussen het leven waarvoor ze aanvankelijk werd voorbereid en het leven dat wordt in de licht op haar wachtte. Er was nog geen grote belofte, geen zekerheid dat ze ooit van muziek zou kunnen leven. Geen aanwijzing dat ze later een van de herkenbaarste vrouwen uit de Nederlandse popgeschiedenis zou worden. Juist daarom is haar vrouwige verhaal interessant. Jersey kwam niet uit een zorgvuldig gebouwde showbizmachine. Ze behoorde tot een generatie artiesten die hun plaats moesten vinden terwijl de Nederlandse popindustrie zichzelf nog aan het uitvinden was. Voor jonge vrouwen waren de verwachtingen bovendien anders dan voor mannen. Een mannelijke muzikant mocht rebels, wild en onvoorspelbaar zijn. Van vrouwen wordt veel vaker verlangd dat zij tegelijkertijd aantrekkelijk, professioneel, charmant en beheerst bleven. Jersey zou later laten zien dat ze niet van plan was zich gemakkelijk in zo'n voorgeschreven rol te laten plaatsen. De basis daarvoor werd waarschijnlijk al vroeg zichtbaar in de manier waarop ze zichzelf presenteerde, verzorgd, geconcentreerd en opvallend zelfstandig. Zij had bovendien iets wat later bijna haar handelsmerk zou worden, control. Niet de luidruchtige behoefte om de aandacht op te eisen, maar in vorm van aanwezigheid waardoor mensen naar haar kijken zodra ze ergens binnenkwam. Die eigenschap zou haar op het podium enorm helpen. Maar tientallen jaren later zou precies diezelfde beheersing door sommige televisiekijkers worden uitgelegd als afstandelijkheid. Het is een opvallende ironie in haar levensverhaal. Wat haar hielp om over te blijven in een harde industrie, zorgde er uiteindelijk ook voor dat een deel van Nederland dacht te weten wie zich was zonder haar werkelijk te kennen. In haar jeugd bestond dat probleem nog niet. Daar was muziek vooral een mogelijkheid, iets wat langzaam groter werd. Tot zich aan het einde van de jaren 60 een kans voor die alles zou veranderen. Het Nederland van de late jaren 60 veranderde razendsnel. Bands schoten als paddenstoelen uit de grond. Britse en Amerikaanse rockmuziek beïnvloedde een nieuwe generatie Nederlandse muzikanten en vooral rond Den Haag ontstond een levendige popscene. In die omgeving kreeg Jersey Kaagman haar kans. Earth and Fire was ontstaan rond de broers Chris en Gerard Kurtz,
De groep zocht naar een eigen geluid en uiteindelijk ook naar een zangeres die niet alleen technisch goed genoeg was, maar bovendien de uitstraling bezat die bij hun ambitieuze muziek past. In September 1969 werd Journey gevraagd zich bij Earth and Fire aan te sluiten. Het bleek een beslissend moment. Met haar komst kreeg de groep niet alleen een stem, maar ook een gezicht. In 1970 brak Earth and Fire door met Seasons. Het nummer bereikte de hoogste regionen van de Nederlandse hitlijsten en werd gevolgd door onder meer Ruby is the One. De eerste successen maakten duidelijk dat hier meer aan de hand was dan een band die toevallig een hit had gescoord. Journey stond plotseling midden in een wereld waar ze enkele jaren eerder nauwelijks toegang toe had gehad. Optredens, studios, interviews, fotografen, fans. De reacties op haar uiterlijk. En tegelijkertijd de voortdurende noodzaak om als zangeres te bewijzen dat ze meer was dan het aantrekkelijke gezicht voor een groep mannelijke muzikanten. Earth and Fire ontwikkelde zich muzikaal verder. De band combineerde progressive rock met melodieus pop en bouwde een herkenbaar geluid op. Nummers als Memories, Maybe Tomorrow, Maybe Tonight en andere singles versterkten hun positie. Maar op het podium was het moeilijk om Journey niet te zien. Ze bezat iets wat niet eenvoudig aan zijn techniek is de koppelen. Visuele autoriteit. Ze stond niet op het podium alsof ze toestemming vroeg om daar te mogen zien. Ze stond er alsof het podium net zo goed van haar was. Voor de Nederlandse popcultuur van die periode was dat belangrijker dan achteraf misschien lijkt. Journey vertegenwoordigde een type vrouwelijke artiest dat steeds minder bereid was zich uitsluitend als decoratie te laten behandelen. Ze wilde serieus genomen worden, en dat gebeurde. Maar succes kent vrijwel altijd twee verhalen. Het eerste wordt verteld in verkoopcijfers, het liefst in een applaus. Het tweede speelt zich af wanneer de kleedkamerdeur dicht gaat. Want hoe groter Earth and Fire wordt, hoe groter ook de verwachtingen worden. Een hit moest worden gevolgd door een nieuwe hit. Een opvallend optreden door een nog sterker optreden. En een vrouw die eenmaal tot icoon was uitgeroepen, kreeg steeds minder ruimte om op een gewone dag gewoon een gewone vrouw te zien. Journey had haar bestemming gevonden. Maar de preserven begon langzaam mee te reizen. In de jaren 70 werd Earth and Fire een vaste waarde binnen de Nederlandse popmuziek. Waar sommige bands na een eerste doorbraak verdwenen, bleef de groep zich ontwikkelen. Muzikaal schoof Earth and Fire door verschillende stijlen heen, terwijl Journey steeds nadrukkelijker het herkenbare gezicht van de band werd. De reeks successen was indrukwekkend. Memories bereikte de eerste plaats. Andere nummers deden het eveneens uitstekend. En de band verwierf ook buiten Nederland bekendheid. Maar het absoluut commerciële hoogtepunt kwam aan het einde van de jaren 70. In 1979 verscheen Weekend. Het nummer werd een enorme hit en bereikte niet alleen in Nederland, maar ook in meerdere Europese landen de eerste positie. Journey's verschijning in het strakke blauwe pak uit die periode wordt onderdeel van de Nederlandse popiconografie. Nos beschreef naar haar overlichten hoe dat beeld geschiedenis schreef en hoe gewaagd die presentatie destijds wordt gevonden. Maar wie uitsluiten naar dat uiterlijk kijkt, mist een belangrijk deel van het verhaal. Journey begreep hoe beeldvorming werkt. Lang voordat social media artiesten dwangen voortdurend over hun eigen imago na te denken, wist zij al dat muziek en presentatie niet volledig van elkaar waren te scheiden. Ze durfde vrijwilligheid te gebruiken zonder zich daardoor te laten reduceren. Dat onderscheid was essentieel. In interviews kon ze zakelijk en bedachtzaam overkomen. Op het podium kon ze uitdagend en bijna onaantastbaar lijken. Die combinatie maakte haar fascinerend. Maar Earth and Fire bleef niet eeuwig bestaan. De muziekindustrie veranderde. Bandleden kwamen en gingen, artistieke verhoudingen verschoven en begin jaren 80 verloor de oorspronkelijke formule langzaam haar vanzelfsprekendheid. In 1983 viel de groep voorlopig uiteen. Voor Journey betekende dat niet dat haar carrière voorbij was. Ze bracht daarna solowerk uit, waaronder de albums Made on Earth and Run. Toch kwam haar grootste betekenis in de jaren daarna misschien juist buiten het podium te liggen. Ze zette zich in voor de positie van Nederlandse muzikanten, onder meer via BV Pop, en vervulde later een belangrijke rol bij Konamus, de organisatie die tegenwoordig boomcultuur heet en Nederlandse muziek ondersteunt en promoot. Daar wordt een aan der Journey zichtbaar. Niet alleen de zangeres, niet alleen de vrouw op posters, maar de bestuurder die begreep hoe kwetsbaar artiesten in de muziekindustrie konden zijn. Zij had zelf gezien hoe carrières konden exploderen en verdwijnen. Hoe populair succes geen garantie bood voor langdurige bestaanszekerheid. Hoe muzikanten afhankelijk konden worden van contracten en structuren waarover zich zelf nauwelijks controle hadden. Haar inzet leverde haar respect binnen de sector op. Later zou Henk-Jan Smeets na haar overlijden zelfs benadrukken hoe belangrijk haar werk was geweest voor de positie van muzikanten. En toen kwam er nog een onverwacht hoofdstuk. Een hoofdstuk dat ervoor zorgde dat miljoenen Nederlanders die Earth and Fire nauwelijks hadden meegemaakt, alsnog precies wisten wie Jersey Kaagman was.
In 2002 begon Idols. Samen met onder anderen Henk-Jan Smits, Erik van Tien en Edwin Jansen nam Journey plaats achter de jurytafel. Het programma werd een cultureel fenomeen. Het eerste seizoen trok gemiddeld miljoenen kijkers en de finale werd door meer dan 5 miljoen mensen bekeken. Plotseling was Journey opnieuw beroemd, maar ditmaal niet vanwege haar stem. Nu werd vooral haar oordeel onderwerp van gesprek. En daar ontstond het beeld dat haar tot het einde van haar leven zou blijven achtervolgen. De kwelle journey, de strange journey. De vrouw die kandidaten met een blik onzeker kon maken. Het publiek dacht haar opnieuw te hebben leren kennen. Achteraf blijkt hoe onvolledig dat beeld was. Bekendheid geeft een mens een gezicht dat uiteindelijk niet langer volledig van hemzelf is. Het publiek beslist mee wie je bent. Dat gebeurde ook met Journey. Tijdens haar jaren bij Idols, van 2002 tot 2008, werd haar kritische houding een belangrijk onderdeel van haar televisiepersonage. Ze was geen jurylid dat ieder optreden wilde verzachten met vriendelijke woorden. Wanneer iets volgens haar niet goed genoeg was, kon ze dat duidelijk zeggen. Voor televisie werkte dat perfect. Een talentenjacht heeft spanning nodig. Kandidaten moeten ergens tegen vechten. Een jury moet verschillen van mening. En Journey werd al snel gezien als degene die niet gemakkelijk onder de indruk was. Maar televisie vergroot eigenschappen uit. Een blik van 3 seconden wordt een karaktertrek. Een kritische opmerking wordt een identiteit. Een beheerste gezichtsuitdrukking wordt bewijst dat iemand goed zou zijn. Dat laatste kreeg in Journey's geval een pijnlijke leiding. Er ontstond publiekelijk. Speculatie over haar uiterlijk en over de vraag of cosmetische ingrepen een verklaring waren voor haar soms starre gezichtsuitdrukking. Jaren later bleek dat er een heel andere werkelijkheid achter zat. Journey maakte in 2012 bekend dat ze de ziekte van Parkinson had. Nos memoreerde na haar overlijden dat ze destijds ook reageerde op de eerdere opmerkingen over haar uiterlijk. Plotseling veranderde de betekenis van oude beelden. Wat mensen uit zonder veel aarzeling hadden beoordeeld, bleek mogelijk verbonden te zijn geweest aan iets waar de buitenwereld geen weet van had. Het toont de hardheid van bekendheid. Een publiek figuur kreeg zelden het voordeel van Twitchville. En juist daarom klinken de woorden van Erik van Tien naar haar doet zo belangrijk. Hij kende de vrouw achter de televisieversie. Van Tien herinnerde zich niet een goede collega. Hij herinnerde zich een warme vrouw. Iemand met wie hij 4 seizoenen achter dezelfde jurytafel had gezeten. Iemand van wie het publieke imago volgens hem nauwelijks overeenkwam met haar persoonlijkheid buitenbeeld. Het maakt haar levensverhaal bijna symbolisch. De vrouw die decennia lang zo zichtbaar was, bleef voor een groot deel van het publiek toch verborgen. Achter het publieke leven van Jersey Kaagman bevond zich een relatie die tientallen jaren stand hield. Bert Reuter, bassist, muzikant. En uiteindelijk de man met wie Journey een groot deel van haar volwassen leven deelde. Reuter was zelf een gerenommeerde muzikant en speelde onder meer Beach Focus voordat hij zich Beach Earth and Fire aansloot. Journey en Bert vormden jarenlang een koppel en bleven samen tot zijn overlijden in 2022. Het bijzondere aan hun relatie was misschien juist het gebrek aan voortdurende publieke dramatiek. In een wereld waarin relaties tussen bekende mensen gemakkelijk worden omgevormd tot entertainment, lekken Journey en Bert hun privéleven grotendeels voor zichzelf te bewaren. Ze trouwden niet, maar hun relatie duurde vele decennia. Muziek verbond hen. Bert begreep de wereld waarin Journey leefde omdat hij er zelf middenin stond. Hij kende tournees, repetities, studios, ego's, mislukkingen en het bijzonder vacuüm dat ontstaat wanneer een groot applaus ineens voorbij is. Toen Journey ziek werd, kreeg die langdurige verbondenheid een nieuwe betekenis. Parkinson is een progressieve neurologische ziekte. Voor iemand die haar leven lang zo sterk verbonden was geweest aan stem, beweging, uitstraling en controle over het eigen lichaam, moet het vooruitzicht van toenemende lichamelijke beperkingen bijzonder ingrijpend zijn geweest. Journey koos ervoor haar diagnose niet volledig verborgen te houden. Ze sprak er publiekelijk over en wilde daarmee ook anderen steunen. RTL meldde na haar overlijden dat ze eerder had uitgelegd dat ze een voorbeeld wilde zijn door open te zijn over haar ziekte. Dat past eigenlijk bij de vrouw die ze altijd was geweest. Geen behoefte aan sentimentaliteit. Wel de behoefte om iets praktisch te betekenen. Maar vervolgens kwam een ander verlies. Bert overleed in 2022. Voor de buitenwereld was hij misschien vooral de bassist van Focus en Earth and Fire. Voor Journey was hij de man met wie ze tientallen jaren had gedeeld. Het verlies betekende dat een van de belangrijkste getuigen van haar hele volwassen leven wegviel. Bert had Journey gekend voordat Idols bestond. Voordat internet ieder uiterlijk detail van beroemdheden kon ontleden. Voordat Parkinson haar dagelijks leven steeds sterker begon te bepalen. Hij kende haar in de repetitie ruimtes. Thuis, tijdens succesvolle jaren en tijdens periodes waarin niemand wist wat er achter de voordeur gebeurde. Na zijn dood werd Journey's world kleiner. In haar laatste jaren verscheen ze nog nauwelijks in het openbaar. De vrouw die ooit voor volle zalen stond, koos, deels door haar gezondheid gedwongen, steeds meer voor de beslotenheid, en juist daardoor werd de tegenstelling tussen haar begin en haar einde aangrijpend. Van een podium waarop ieder beweging werd bekeken.
naar een leven waarin privacy, uiteindelijk, misschien het kostbaarste bezitwoord. Niet ieder keerpunt in een beroemd leven is een schandaal. Soms is de werkelijkheid veel indringender. Voor Jersey Kaagman werd de ziekte van Parkinson zo'n keerpunt. In 2012 maakte ze publiekelijk bekend dat ze eraan leed. De onthulling zette eerdere opmerkingen over haar gezichtsuitdrukking in een totaal ander licht. Daar zit een confronterende les in. Jarenlang hadden mensen naar Jersey gekeken en conclusies getrokken. Te strak, te koel, misschien cosmetische ingrepen, misschien ijdelheid, misschien afstandelijkheid. Maar achter een uiterlijk dat door miljoenen mensen wordt geanalyseerd, zat een vrouw die te maken had met een neurologische aandoening. De onthulling maakte zichtbaar hoe gemakkelijk publieke beeldvorming de werkelijkheid kan missen. Jersey zelf koos niet voor een slachtofferrol. Ze sprak over haar ziekte en probeerde er betekenis aan te geven. Maar Parkinson laat zich niet overtuigen door reputatie, discipline of wilskracht. Volgens RTL bleef haar situatie een tijd lang relatief stabiel, maar werd in 2024 bekend dat ze intensieve zorg toe is ontving. Het leven wordt kleiner, en daarmee veranderde ook de betekenis van alles wat eraan vooraf ging. De podiumoutfits, de hits, de jurytafel, de kritiek, de discussies over haar gezicht. Alles kreeg achteraf een ander perspectief. Misschien is dat ook waarom Eric van Tijen na haar overliesde niet. Begon met een opsomming van professionele prestaties. Hij koos voor haar karakter. Hij vertelde dat mensen haar verkeerd hadden ingeschat. Dat de vermeende iskude vrouw volgens hem juist warm was. Dat is geen klein detail. Het is bijna een correctie op het collectief geheugen. Jersey's grootste strijd in haar laatste levensfase was geen publieke ruzie en geen klassiek showbiz schandaal. Het was een lichte strijd die steeds minder. Ruimte leert voor de vrouw, die ooit zo zichtbaar en zelfstandig was geweest. Daar kwam in 2022 het overlijden van Bert Ryder nog bovenop. Twee vormen van verlies kwamen samen. Het verlies van lichamelijke vrijheid en het verlies van haar levenspartner. Vanaf dat moment ging het verhaal van Jersey nauwelijks nog over terugkeren naar het podium. Het ging over waardigheid, over zorg, over afscheid nemen van delen van een leven dat vroeger vanzelfsprekend was geweest. En uiteindelijk over stilte. Er bestaat in de showbusiness een bijna automatisch verhaal over tegenslag. Een beroemdheid valt. Dan volgt een heroïsche comeback. Muziek zwelt aan. Het publiek applaudisseert. Het leven lijkt opnieuw gewonnen. Maar echte levens werken niet altijd zo. Jersey's laatste jaren werden geen klassiek comeback verhaal. Ze hoefde niets meer te bewijzen. Haar nalatenschap lag al vast in tientallen jaren Nederlandse muziekgeschiedenis. De ziekte dwang haar steeds verder uit de openbaarheid. Waar ze vroeger een vrouw was die haar eigen optreden kon sturen, moest ze steeds meer accepteren dat haar lichaam grenzen bepaalde. Dat maakt haar laatste periode niet minder krachtig. Misschien juist het tegenovergestelde. Er zit waardigheid in het besluit om niet voortdurend zichtbaar te hoeven blijven. In een tijd waren bekendheden soms tot wanneer hun actief carrière worden geacht hun leven met het publiek te delen. Koos Jersey steeds nadrukkelijker voor de beslotenheid. Toen uiteindelijk bekend werd dat zich op 79-jarige leeftijd was overleden, bleek dat haar afscheid eveneens privé was gehouden. Op haar verzoek van de witwaard in besloten kring plaats. Nos meldde dat haar overliesden paswoord bekendgemaakt nadat dat afscheid had plaatsgevonden. Het past bij haar laatste levensfase. Geen spektakel, geen afscheidsshow, geen behoefte om nog eenmaal in het middelpunt te staan. En vervolgens kwamen de herinneringen van anderen. Muziek, oud-collega's, mensen uit de industrie, televisiepersoonlijkheden. Eric van Tijen was een van degenen die een persoonlijk beeld schetsten. Samen met onder andere Ton Scherpenzeel stond hij bij nos Radio 1 stil bij Jersey's leven en carrière. Ineens werd niet de strenge blik het belangrijkste beeld, maar warmte, humor, collegialiteit. Een vrouw die kennelijk achter de schermen veel toegankelijker was dan het publiek ooit vermoedde. Misschien is dat de meest menselijke vorm van rehabilitatie. Niet omdat Jersey iets verkeerd had gedaan, maar omdat een publiek imago eindelijk ruimte maakt voor een completer mens. De betekenis van Jersey Kaagman laat zich moeilijk terugbrengen tot een carrière. Als zangeres maakte ze deel uit van een periode waarin Nederlandse popmuziek volwassen werd. Als frontvrouw van Earth and Fire bewees ze dat een Nederlandse band muziek kon maken die zowel ambitieus als commercieel succesvol was. Met Seasons, Memories, Weekend en andere nummers werd ze onderdeel van het muzikale geheugen van meerdere generaties. Maar haar betekenis lijkt ook ergens anders. In haar uitstraling als vrouw in de rockmuziek. Jersey presenteerde zichzelf niet als het vriendelijke meisje naast de band. Zij was de frontvrouw. Dat versje lijkt tegenwoordig misschien vanzelfsprekend. Maar in de context van de jaren 70 had het gewicht. Later gebruikte ze haar ervaring om zich achter de schermen voor muzikanten in te zetten. Haar betrokkenheid bij BV Pop en Konamus liet zien dat ze niet alleen geïnteresseerd was in haar eigen carrière, maar ook in de structuren waarbinnen artiesten moesten werken. Daarna kwam Idols en opnieuw wist ze relevant te worden. Dat alleen al is bijzonder. Veel artiesten worden door één generatie gekend. Jersey wordt minstens 2 keer opnieuw ontdekt.
Eerst door het publiek van Earth and Fire. Later door miljoenen televisiekijkers die haar misschien nooit weekendlief hadden horen zingen. Maar het laatste hoofdstuk van haar publieke nalatenschap is misschien juist het meest menselijke. Haar zegte leert zien hoe beperkt het beeld is dat wij van bekende mensen hebben. We zien een gezicht, een houding, een optreden. En vervolgens vullen we de rest zelf in. Erik van Tien's woorden doorbreken dat mechanisme. De vrouw die sommige kijkers als koel beschouwden, was volgens iemand die jarenlang naast haar zat juist buitengewoon warm en leuk. Hij vatte haar na haar overlijden zelf samen als een van de leukste vrouwen uit de Nederlandse muziekgeschiedenis. Misschien liet daarin de echte nalatenschap van Jersey Kaagman. Niet dat iedereen haar altijd begreep, maar dat achter iedere versie die het publiek van haar maakte nog een andere journey bestond. De zangeres, de bestuurder, de geliefde van Bert, de collega, de vrouw met Parkinson, de vrienden, de vrouw die humor had wanneer de camera misschien vooral strengheid registreerde. Een mens bestaat nooit uit een beeld. Journey al helemaal niet. Nederland heeft afscheid genomen van Jersey Kaagman. Maar afscheid nemen van iemand die tientallen jaren onderdeel was van de populaire cultuur is nooit een moment waarop alles werkelijk afvoert. Er bleven liedjes, oude televisiefragmenten, foto's, een blauw pak dat onmiddellijk een tijdperk oprept, een jurytafel waaraan kandidaten nerveus wachten op haar oordeel. En nu zijn er ook de woorden van mensen die haar kenden wanneer het rode lampje van de camera uitging. Misschien zijn juist die woorden belangrijk. Want Erik van Tien herinnerde Nederland eraan dat publieke bekendheid en menselijke werkelijkheid niet hetzelfde zien. De vermeende kwelte blik warmte te kunnen verbergen. De strange blik humor. De afstandelijkheid misschien vooral beheersing. En de vrouw die door miljoenen mensen wordt bekeken, droeg ik jarenlang een strijd die pas veel later volledig in haar publieke verhaal wordt opgenomen. Jersey Kaagman overleed op 79-jarige leeftijd. Na een leven waren ze verschillende keren opnieuw mooist uitvinden wie ze was. Van schoolmeisje tot rockzangeres. Van poppenkoen tot belangenbehartiger. Van televisiejurylid tot vrouw die wit in de liedjes steeds meer buiten de openbaarheid liefde. Misschien moeten we haar daarom niet herinneren als uitsluitend de zangeres van Earth and Fire. Ook niet uitsluitend als het strenge jurylid van Idols. En zelfs niet uitsluitend als de vrouw die jarenlang met Parkinson liefde. Journey was al die mensen tegelijk. Dat maakt haar verhaal groter dan een hit, een televisieprogramma of een periode. En ergens tussen weekend. De jurytafel van Idols en de stilte van haar laatste jaren bevindt zich misschien de echte Jersey Kaagman. De vrouw die het grote publiek dacht te kennen, terwijl degenen die werkelijk dichtbij kwamen een veel warmer mens zagen. Nu haar stem niet meer opnieuw zal klinken, krijgen de herinneringen van die mensen extra gewicht. En misschien is dat uiteindelijk wat in nalatenschap werkelijk is. Niet alleen wat iemand tijdens zijn leven aan miljoenen mensen heeft laten zien, maar ook wat zich achterlaat in de herinneringen van degenen die naast haar zaten toen niemand keek.